ik ben kerkool ophellen uit Beekbergen. En nou ja, dat is 4 jaar geleden dat het voor het eerst toen ze van de stoomtrein het Max Kooijmans bij me was. En die had me gevraagd van, nou, zo die konferentie ophellen willen en lossen in de locomotief, in de bunker. Nou, ik zei, dat is goed, ik vind het wel leuk. Ik ging vroeger ook altijd treintjes. Dus ook in Greut en nou mooi echt, ja, het is eigenlijk een beetje sponsoring en het trein vond ik altijd wel mooi. En dat interesseert me wel wat. En nou ja, je moet ook wat voor de gemeente geboren hebben. Of net, die heeft zo'n ding, zo'n kraan en dan mijn broeken, vind ik. We gebruiken ongeveer 2 ton kolen. Maar ik denk dat we ongeveer op de hele reis gebruik toch wel 8 ton kolen heen en terug van Beekbergen hier naartoe, de Pendels en weer terug. Ja. Maar naast het kolen gebruik ik natuurlijk ook water. En, dat water dat zul je ook wel 30.000 liter per dag gebruiken voor de Pendels. En de heen en terugreis dat kan ook op 15.000 liter water ongeveer. Kijk, je doet het met z'n allen. Je hebt echt een teamgevoel. Dus je bent met z'n allen bezig om machines voor elkaar te maken, het restaureren, maar ook het rijden. En dat hoort er dan allemaal bij. Je wordt wel vies, maar ja, je bent gewoon aan het eind van de dag even bezig om jezelf schoon te maken. Dat hoort erbij. Dat is geen probleem. Er zijn wel zeepjes voor die dat voor elkaar kunnen krijgen. Hoppa! Hey, eindelijk rust.